Wauw. Ik denk aan heel veel dingen. Het is, misschien is het een beetje cliché, maar gelukkig is het toch dat je 's ochtends wakker wordt. In je leven nog. In je? In je leven nog. Dat is wel echt, dan heb je wel geluk. Dat is ook het lastige, hè? Je weet wat je hebt om je heen, je vrouw, je kinderen, je gezin. Mm-hmm. En dan ga je helemaal opnieuw beginnen. Even een shotje. Even een geluksshotje. Ja, een veggie lucky shot. Cheers. Af en toe eens even nadenkt waar je gelukkig van wordt of bent geweest. Al is het van 10 jaar terug. Als jij iets hebt waarvan je op dat moment heel gelukkig werd en je denkt eraan terug, kan je dat geluk weer herproduceren. Geluk is denk ik de essentie dat je jezelf kan zijn en mag zijn en ook tot uitdrukking brengt. Ik heb jarenlang een leven geleid waarbij ik het gevoel heb alsof ik wel in deze wereld leefde, maar bijna achter een glazen ruit. Alsof ik er niet mocht zijn. Ik wil me ook met iets bewijzen. Kijk maar, wat kan die alleenstaande moeders kunnen doen? Sterk zijn, werken, met kinderen goed omgaan. Dat is genoeg voor de gelukkig te worden. Kleine stapjes vooruit gaan, maar dan dagelijks. Net zoals bijvoorbeeld deze Scroppino machine. Ik krijg heel veel geluk, ja. Ieder mens kan dat soort mooie dingen meemaken als hij zelf ook gelooft dat het kan gebeuren. Dus het begint gewoon bij het omarmen van de minder goede dingen en het vertrouwen op jezelf. Als je buurman gewoon een keer gedag zegt, waar je al 5 jaar naast bent, ja. Ik denk dat de wereld daar echt wel veel beter van wordt. En dat het voor jezelf ook prettig is. Zullen we nog even afsluiten doen? Ja. Hey, mooi. Iets moois zingen. Hij zit hier gewoon in. Ja, hij gemeen. Hoeft niet lang te zijn, maar wel 2 zitten. Maar ik zo blij van. Don't worry, be happy. Don't worry. Be happy.